Het Riek is dwaande maar een grut onderzoek naar de toekomst van de veertjenst naar Ameland. Het doel is een veertjenst met minder oponthoud en als het heel kan, minder baggerwerk. Chakor kwam met het voorstel om in de toekomst meesken met een lichtenboord uit te zetten en auto's en vracht alleen nog met heegwetter te vervieren. De PvdA-afdeling Ameland vindt dat geen goed idee. Als je op tij varen gaat, dan kan dat betekenen dat je midden in de nacht met de boot moet. Want ja, het is 2 keer per dag hoog water. Alleen dat verschuift het hele jaar of elke dag. Dus dat kan ook weer dat de boot dan midden in de nacht gaat. En dan moeten we een hele nacht wachten op een vaste wal. Ja, dat kan gewoon niet. De Amelander ondernemers moeten er hier en dan net ontdenken dat auto's en vracht alleen nog op tij naar het eiland gebracht worden. Ja, ik denk dat misschien 100 jaar geleden wel een geweldig idee weer, maar dat is op deze moment het gewoon net met de dwaan. Want je zit echt met saflo-toerisme doorkomen, met je vracht wat doorkomen moet. Dus ja, ik zie het echt wel als een probleem. Maar haar voorstel hoopt het Chakor de belangen van natuur en bewoners beter maar in Liekbig te brengen. Ik denk dat u het met me eens bent dat het voor constant baggeren dat niet een duurzame oplossing is. Dat het anders zou moeten kunnen. Is er bijvoorbeeld een voorbeeld, lichtere boten voor personenvervoer die je dan doet en voor zwaar vervoer dat je dan vaart met hoog water? Zou dat een oplossing kunnen zijn? Soms denk je wel eens, ja, Den Haag is heel veer en wij zijn misschien wel het meest veer weg van Den Haag. Dus hoor je hem ons wel, maar wij zullen zelf die lijntjes warm houden moeten.